Waarom Noord-Korea het moeilijkste land is om uit te ontsnappen. Simply no other country in the world today that can be even remotely compared with North Korea. Without any exaggeration, it is a literal 21st century glimpse into what Nazi Germany would have looked like had it survived after 1945. Dit is zo bizar eigenlijk dat dit gewoon letterlijk nu bestaat en gaande is. Trouwens, heel veel mensen van jullie hadden deze video aan mij aanbevolen om te bekijken. Als je nog meer video's hebt, laat het vooral weten. Ik zie al die comments, hè. Ik luister. En klik ook even op die abonneerknop. Dankjewel. It is the world's most hardcore totalitarian regime, where absolute loyalty is always demanded, and where even the slightest sign of disloyalty to the country's absolute ruler can get you sent to one of the regime's numerous concentration camps for life. And hundreds of thousands of people are existing right now within these camps, living out this hell every day. Dit is echt bizar. Dit is letterlijk gewoon zoals de concentratiekampen waren tijdens de Tweede Wereldoorlog. Misschien nog wel erger. En dat gebeurt gewoon letterlijk nu. This isn't history. It's happening live right now, obviously. If you were one of the ones trapped inside of this real-life nightmare, you would want to escape. The penalty for even trying to leave the country is treason, the camps, and in many cases, death. Ik ben echt benieuwd hoe mensen die in Noord-Korea wonen dan denken over de buitenwereld. Want zij worden natuurlijk wijsgemaakt dat het meest beste, fantastische land ooit is om in te wonen. Maar waarom? Dan denk je toch van, waarom zou ik dan niet naar een ander land mogen? Gewoon, die mag het niet. Dat is best wel raar. Even if you successfully do get out, the North Korean regime has a tendency of going after your family members who stayed behind. This means your spouse, your children, your parents, and even your grandparents can be rounded up and sent to a lifetime of horror in one of the camps if they didn't make it out with you. Ja, dus stel jij ontsnapt uit Noord-Korea en het lukt, wat al heel moeilijk genoeg is, dan gaan ze ook nog eens achter je familie aan en dan doen ze die in zo'n concentratiekamp. Dus je wil ook eigenlijk niet ontsnappen, want ook al lukt het, dan gaat je familie eraan. The most obvious destination for escape is to South Korea, the exact polar opposite of North Korea, a free, liberal, and rich democracy. South Korea claims legal authority over the entirety of the Korean peninsula and officially considers all 26 million North Korean citizens her own citizens as well. But moving just this short distance from the north side of one peninsula to the south side is probably the most difficult journey that a human being can make in the 21st century. Ook echt bizar, als je gewoon kijkt naar alleen al de wegen, zeg maar. Daar beneden in Zuid-Korea zie je zoveel wegen en infrastructuur en zo. En daarbovenin zie je letterlijk niks. Ik zie letterlijk 3 wegen. It's completely covered with high walls, electric razor wire, millions of landmines, and is defended by millions of soldiers. Miljoenen soldaten? Is dat echt zo? Dat vind ik echt bizar. Dat is echt overdreven eigenlijk ook. An escape through here might be the quickest, but it's also the most dangerous and risky. Your odds of success are low, but despite that, many have still tried and come out victorious. In 2017, a North Korean man drove his car directly up to the military demarcation line between the two countries at the border and dramatically crashed, got out, sprinted across the border under a hail of machine gun fire from the North Korean border guards, and collapsed on the South Korean side behind a wall before being rescued. He was shot 5 times. Dit is bizar. Dit verhaal wat je net vertelt over die man die dat deed, daar is een filmpje van. Hier. Kijk, dit is lijp. Dus een Noord-Koreaanse soldaat die rijdt met zijn auto, zo'n militaire auto, zo naar die grens. Dit zie je allemaal bewakingscamera's. Dus dat is allemaal echt. Die rijdt gewoon naar die grens toe en die plankt hem in één keer zo woep, die grens over. Kijk, en dit zijn dus andere Noord-Koreaanse soldaten. Die gaan achter hem aan, want die willen hem tegenhouden. En die beginnen zo op hem te schieten, want hij crasht in zijn auto in zo'n greppel. Zo, die rent ook voor zijn leven, zeg. Ja, kijk, hij zit hier vast. Dus hij rent uit die auto. Hij begint te rennen. En je ziet ze gewoon echt van kapot dichtbij gewoon schieten. Gewoon. Kijk hoeveel ze schieten op hem. Echt lijp. Ja, kijk, en dit is dus officieel al Zuid-Koreaans gebied. Dus die gast wordt ook teruggeroepen. Want Noord-Koreanen mogen niet als soldaat zijnde op het gebied van Zuid-Korea komen. Dus dit mogen ze eigenlijk al niet doen. Ja, kijk, hier zie je hem nog liggen. En dan gaan 2 Zuid-Koreaanse soldaten, die trekken hem zo naar veiligheid. Besef ook trouwens, dan word je dus neergeschoten door soldaten van je eigen land en gered door soldaten van de tegenstander. Dat is toch ziek eigenlijk. For most people, though, escaping directly into the south like this is simply too risky.
So they'll take alternatives. While the southern border of North Korea is almost completely impenetrable to escape, the eastern and western sides are covered in ocean, and there's no possible way to buy a boat anyway, even if you did have the money. For most people, that leaves simply swimming to South Korea, which carries the risks of drowning or getting caught by the North Korean patrol boats. In 2016, a man named Chul Yun Lee, who was a high-ranking member of North Korea's Ministry of State Security, decided to defect with a friend using this method anyway. Together, they bought a motorbike tire, an air pump, and some food, and came to approximately this location in the west, just behind the DMZ. They ended up swimming continuously for over 4 hours in the dark. Oké, maar als je dit doet, waarom doe je dit dan in de winter? Dat is toch best wel onhandig, lijkt mij. They managed to find some garbage they used to insulate themselves with, got some rest in, and when the sun came up, they found some wooden pallets that they tied together into a makeshift raft. They were already well past the South Korean border, and South Korean ships quickly spotted them and came to their immediate rescue. Hey, dat is wel een goede manier dus eigenlijk. Gewoon naar buiten zwemmen, naar beneden. En dan word je opgepikt. Maar goed, je kan ook worden opgepikt door Noord-Koreaanse boten. En dan ben je natuurlijk de lul. Ja, en de meeste pogingen die mislukken, weten wij niks van. Omdat ze mislukken en dan horen we die mensen nooit. Er zijn heel veel mislukt. Er zijn er zeker meer mislukt dan gelukt. There are 3 other countries nearby North Korea besides South Korea that you can escape towards. But none of them are good options. Japan is probably your best bet because you'll be guaranteed your freedom and sent to South Korea. But you have to make it across the Sea of Japan first, which can often be dangerous and is prone to typhoons, and in the best case scenario, you probably have nothing any better than a small boat. Wow, dus er zijn gewoon 3 mensen die hele zee over zijn gestoken met een bootje. So it's probably going to be better to look north instead. Up here, the border is significantly less defended or patrolled and is comparably much easier to cross than the south. Hypothetically, you could make it up to the South Korean consulate in nearby Vladivostok and earn your freedom, but getting up there undetected by Russian police would be almost impossible. Escaping into China is the significantly more popular and less risky option. Ik zit ook echt te kijken alsof ik binnenkort ook zelf uit Noord-Korea ga ontsnappen. Maar we kunnen wel proberen binnen te dringen en daarna weer te ontsnappen. Dat kan. The next best option is to probably continue on to the city of Shenyang, where the closest South Korean consulate building in China is located. Dat is ook lijp, hè? Dus je hebt zo'n ambassade binnen China van Zuid-Korea. En als je daarin bent, ben je oké. Maar letterlijk daarbuiten, als je wordt opgepakt, word je teruggestuurd. Dus bijna net een spel gewoon. In 2004, a group of 44 North Korean defectors managed to storm the Canadian embassy in Beijing all at once. Dressed up as construction workers to avoid any detection, they used ladders to scale the walls and successfully got into safety. China is huge, and there aren't many countries around it who will even help you either. Russia will deport you back to North Korea if you get caught there. Zie ik eigenlijk dat er maar 2 van die landen zijn die je helpen als je ontsnapt uit Noord-Korea. De rest stuurt je dus gewoon allemaal terug. In 2007, Park Yeon-mi and her mother escaped across the northern border into China by running across the frozen Tumen River. Because of China's deportation policy, it was impossible for the pair to find any kind of legal work inside of China, and they fell victims to human traffickers. Oh. They eventually made their way here to the city of Qingdao and found a Christian missionary shelter. It was there that after nearly 2 years of remaining undercover in China, that they received enough aid from missionaries and human rights activists to finally take a chance and flee up towards Mongolia. But upon arrival, a group of Mongolian border guards intercepted them and threatened to deport them back over the border towards China. Oh mijn god, dus stel je voor, je ontsnapt uit Noord-Korea naar China, dat lukt. Word je opgepakt door human traffickers, dus word je een soort van slaaf gemaakt, tijdelijk. Ben je uiteindelijk 2 jaar bezig in China om te zorgen dat je naar Mongolië kan vluchten. Ga je dwars door een woestijn heen. Kom je eindelijk bij de grens. Zeggen die Mongolische soldaten, het klinkt best wel raar in het Nederlands, maar zo zeg je het toch, Mongolische soldaten? Die zeggen van, yo man, liever niet. Jullie gaan terug. Ja, dat is lullig. Would have ultimately meant deportation back to North Korea and the camps. Today, Yeonmi Park lives in New York City and runs a YouTube channel where she talks openly about her life and experiences growing up in North Korea. Dus dan ontsnap je uit Noord-Korea om uiteindelijk een YouTuber te worden. Daar heb je het voor elkaar. China and Thailand don't share a border, which means that you're going to have to get across the rugged and mountainous terrain of China's Yunnan province, and then get through the remote and dangerous jungles of Laos or Myanmar. Jezus, je moet door bergen, gevaarlijke landen, rivieren, jungles.
2017, this is exactly what Park Hyun-woo and his father did. In the dead of a winter night in February 2017, both men crossed the frozen Tumen River into China with a pill full of rat poison to kill themselves with if they got caught. Oké, dus ze waren gewoon onderweg naar die Thaise grens en ze hadden een pil bij zich met rattengif. Dat stel ze werden gepakt, namen ze die en dan gingen ze dood, zodat ze niet naar zo'n kamp hoefden. These are the only ways to escape that are available to the average North Korean stranded within the country. And they are all hard and desperate. And if anything, it's worse now than it's ever been before. The modern Cold War in Korea is an incredibly complex and controversial story to tell, with countless other escape attempts that are too graphic to cover on YouTube. Zo, dus er zijn nog veel ergere verhalen die hij gewoon nu niet kan vertellen. Kijk, daar heb je hem. Dat mannetje, Kim Jong-un. Hij is echt dik geworden trouwens. Kijk, stel ik zou dit zeggen in Noord-Korea, dan zou ik echt de lul zijn. Hopelijk ziet hij dit niet. Hoeveel mensen wonen er eigenlijk in Noord-Korea? 25 miljoen, ouwe. Wat sick. I know how making videos on YouTube works, and I know that this video already has an incredibly high chance of being demonetized and unpromoted by YouTube's algorithm. Oh, dan zit dat er ook dik in bij mij, denk ik. Oh, oké. Nou, heel lijp. Ik zou er wel een keer heen willen. Echt een goede YouTube-video. Wel doodeng. Wil je nou een soort gelijke video zien, dan kan je hier klikken. En ik zou zeggen, abonneer even op mijn kanaaltje. Dankjewel.